De zomervakantie is voor de basisscholen in het zuiden van het land voorbij. Ook in Venray gingen de kinderen maandag weer beginnen aan het nieuwe schooljaar. We vroegen aan de leerlingen van de Weemt in Leunen of ze er zin in hebben. Ja, wel. Ja. Ja, ik heb eigenlijk niet echt zin om dingen te doen. Ik heb geen zin in les. Okay. Ik wil uitslapen. Ja, ik heb er ontzettend veel zin in. Het is een leuke klas. Ik heb de klas vorig jaar al leren kennen. En ik mag dit jaar ook mijn eindstage lopen van de opleiding. Dus ja, ik heb er echt heel veel zin in. Fijn, ik heb er wel weer zin in. Ja. Jullie zijn al wat eerder begonnen als leerkrachten. Ja, wij zorgen zelf dat de klassen in orde zijn, dat alle roosters klaar zijn, dat de spullen er liggen. Dus dan moeten we wel iets eerder beginnen. Maar dat kan ook, 6 weken zijn ook lang. Nou heeft u de groep 8, de laatste groep, hè? Is dat ieder jaar weer bijzonder? Ja, ik vind het wel een bijzondere groep. Ja, er gebeuren heel veel extra dingetjes. Hè. We hebben een musical, we hebben een kamp. Maar het is ook het laatste jaar voor de kinderen, dus ook wel weer extra speciaal. Waar kijk je nou het meeste naar uit het komend jaar? De musical en het kamp. De musical, het kamp en ook wel weer het verlaten. Het kamp. Waarom? Gewoon slapen met z'n allen en een beetje kloten. Vooral in groep 8 nou naar het kamp gaan. Ik denk in de musical. In de vakantie daar ben ik naar Winterberg geweest. Daar zijn wij toen elke dag meer dan 8 kilometer wezen lopen. Oh, dat is sportief. Ja, maar soms werden het wel een beetje beu. We zijn naar Kroatië geweest. We zijn bijna elke dag gaan zwemmen. We zijn naar het Kids Zomerfestival gegaan. Ik ben naar Frankrijk geweest. Daar gewoon shoppen en aan zwembaden liggen. Dus ja, dat is een beetje mijn vakantie. En dan had je ook nog danskamp. Ik ben naar het Gardameer geweest. En daar hebben we gewindsurfd en zijn canyoningen. En we hebben heel veel barbecuen. En heel veel voetballen. Ja, vooral heel weinig. We zijn heerlijk op vakantie geweest. En ook een beetje bijgekomen van de opleiding. Want ook al is het heel erg leuk. Het was vooral ook de afgelopen 1,5 jaar heel veel. Dus ik heb vooral echt van de vakantie genoten. Ja. Jongens en meiden van groep 8, we gaan proosten op een hartstikke tof en super nieuwjaar. Het is de leukste groep 8 ooit. Proost!